De Stichting Algemene Basisschool Het Gouden Hart heeft vandaag een fundraisingsman cookout gehouden op het Percy Oliveira Sportcomplex, voorheen bekend als BVSS. De bedoeling van deze cookout is om fondsen te werven voor de school die vanwege de precaire financiële situatie minder steun van het ministerie van Onderwijs krijgt. Voor haar exploitatie moet het Gouden Hart het nu hebben van ouderbijdrage, donaties en sponsoring. Claudia Hartman van de basisschool Stichting Het Gouden Hart vertelt meer over het doel van de fundraising cookout. We zijn begonnen in 2013 met steun van het ministerie van Onderwijs. Maar goed, vanwege de financiële precaire situatie in het land wordt die steun ook bemoeilijk. Dat betekent dat leermiddelen, ja, die krijgen we ook niet meer en leerkrachten, dat begint ook al minder te worden. Verder hebben we een heleboel andere kosten en de oude bijdrage, dat volstaat niet. De school is een school voor adaptief gericht onderwijs, hetgeen dus inhoudt dat er niet echt klassikaal gewerkt wordt, maar dat men probeert om de lesstof aan te passen op het niveau van het kind. We zijn allemaal verschillend, kinderen zijn verschillend. Het ene kind leert wat sneller dan het andere kind. En vandaar dat het adaptief gericht onderwijs dan beter aansluit op onze jeugd van nu. Dat vergt natuurlijk een hele andere aanpak, een hele andere didactische en ook pedagogische aanpak. En onze leerkrachten moeten daarin getraind worden. Hartman geeft verder aan dat de opbrengst van de fundraising onder andere bestemd zal worden voor het trainen van de leerkrachten. Op de cookout waren er naast de verschillende Surinaamse gerechten ook activiteiten voor de kinderen. Mevrouw Pokorny was er ook met de Vosting kinderspelletjes, terwijl volwassenen informatie konden inwinnen over de school en bijvoorbeeld spaarplannen voor hun kinderen konden kopen bij de aanwezige standhouders van de grootste lokale banken. De organisatie is tevreden over het verloop van de fundraising Man Cookout op het Percy Oliveira Sportcomplex.